Het is voor de Flyers de tweede kans op Riegen om die finale veilig te stellen. Dan moet er dus woen worden van Den Haag. Maar het is Den Haag wat in die beginfase een vlotte voorsprong neemt. Les Reaney scoort de 0-1 en de Flyers moeten weer op eigen ijs erachteraan. En daar is dan de inzet op de doelingen van Sean Collymore die de puck met de redens erin gliedert. Hij maakt een schoppende beweging, zal ik het. En dat is ook de reden dat deze goal aankaart wordt. Het blijft 0-1. En dan een bijzondere situatie. Vanuit de face-off is het op een Les Reaney die het 0-2 scoren kan. Curieuze goal. De keeper had hem neerzien, maar hij hing het wel niet net. En dan is de eerste periode dus een prooi voor Den Haag. Chris Eimers maakt in de achtervolging met zijn team in die tweede periode. En dat doen ze heel vlot. Want na 41 tellen is het Sean Collymore met de 1-2. Een goede opstekker voor de Vingsters die weer helemaal waarom binnen in de wedstrijd. En het wordt nog mooier. Want 22 tellen na die treffer is dit het puckverlies van Den Haag. En de actie van Tony Demmelin. En die maken het voortreffelijk af. Binnen een minuut staan de Flyers weer op 2 gelijk en kan alles op een ei beginnen. De flater weer van Nick Anderson in de verdediging en deze mooie slalom is van Tony Demmelin. En dan kan de wedstrijd alle kanten weer uit. Den Haag moet pervast winnen, want die verlies in zijn huis. En de Hagenezen die sjoggen mogelijkheden en die worden benut. Raphaël Joly. En goed 6 minuten voor de 2 draaien en weer de leiding voor de Hagenezen. En het publiek, ja, dat sjocht er toch wat somber erin. Begin van de tweede periode en dan deze situatie. Een lucky goal van Stees van Bentham. De puck gaat omheen via de rug van de keeper erin. En dan is het 12-4 en staan de Flyers weer 2 goals achter. Pech voor Martijn Oosterwijk. En dan de powerplay situatie voor de Flyers en de straf dus voor Den Haag. De keeper wordt van het ijs hellen. Een extra fieldspeler en dat levert rendement op, want het is Sander Dijkstra die het 3-4 scoort. Na goed 4 minuten. Er is dus nog tijd. En die tijd is nodig, want er moet een winnaar komen. En het is nog altijd in het voordeel van Den Haag. Den Haag op jacht, maar derde onderschepping van Jade Galbraith. Jade Galbraith uit eigen verdedigingsvak, maar een prachtige solo. En wat een fantastisch doelpunt van Jade Galbraith. 4 minuten voor de eind, dus staan toch weer in liekwicht. Hij houdt die puck prachtig onder controle en passeert de keeper van Den Haag dan eindelijk. En dan is alles weer mogelijk. Het koe alle kanten uit op die half. Het blijft bij 4 gelijk en dus komt er een verlenging. Het gaat om de golden goal en daar is Kevin Brewster heel dichtbij, direct in het begin van die verlenging. Maar de puck wol er net in. En dan slacht het Nederland daar. Want de eerste beste mogelijkheid aan de orenkant is wolrekken. Raphaël Joly deelt de genadeklap uit. Den Haag libbert nog in deze serie. Brengt de spanning waarom naar 3-2 en de Flyers matten op herhelling. Uiteindelijk hobbelen we de hele wedstrijd achter de feiten aan. 2-0 achter, 4-2 achter. En in die situaties creëren we geen mogelijkheid om onszelf te belonen. En dan krijg je de deksel op de neus. Ja, niemand had van tevoren verwacht dat we natuurlijk 3-0 voor zouden staan tegen Den Haag. Dat hebben we zelf gecreëerd natuurlijk. En ik denk hetzelfde nou dat het 3-2 is, hebben we ook zelf gecreëerd natuurlijk. Je hebt gewoon 1 thuiswedstrijd sowieso moeten winnen. Je moet het positieve nog eruit zien te halen dat je nog steeds 3-2 voor staat en dat je ook 2 keer daar gewonnen hebt. Dus we gaan dinsdag weer gewoon volle moed tegenaan. Mocht er tijdje van worden, dan is wens je de allesbeslissende finale.